Kulturu TV, Alston Sarayong is signing in. En zoals u op beeld ziet, dan gaan we in gesprek met de heer Mike Nerkust. En namens de Vredef Tak Sumanamang, de NDP'er. En de heer Nasibshar van Nieuws Suriname. We gaan praten over de ontwikkelingen een beetje. Wanneer we het hebben over de ontwikkelingen in Suriname, de first thing nu op dit moment, Asansa, eigenlijk, je zou kunnen zeggen, het druppelt op een hete plaat naar criminaliteit. Toch, los van de criminaliteit, dan heb je dus nu ook een fenomeen, eigenlijk, ja, de manier roofman, maar de maar ik begin kier de schreefie. Is dat toch? En dat hebben we nooit gekend hier in Suriname. Dus we willen ook graag weten hoe ze hierover denken. De heer Mike Nerkust, welkom in ons gesprek. Sabi na waar genoeg gevoel op een gesprek na uno ook toe. Die mi webje altijd beluku de maasje dat hey, die me mitanga de maasje. Je weet toch? Nee maar zo de matak ten boto. Asani ego weet je. De heer Mike Nerkust. Asan is doon nga a jeugd. Kung nabigyan nga criminaliteit nga a jeugd, a gedrag onder a jeugd. Wat is u opgevallen? Dus volgens mij komen we varen, maar begin tak alles maar odi voor Kulturu TV maandag bakanda. Dus voor de middag tot de avond, voor de morgen, we zijn even tapu idee. Maar volgens mij komen we varen. We volgen Kulturu TV vaak en misschien dat met hem kies we kiri. En omraad de samen met hem. Ja, zeker. Dus en we voor jas uit we gaan omraad a power. Is dat toch voor dat ama kies we boem herstel boem snel. Is dat toch dat en dat ama kan doen in Tori Baka via Kulturu TV. Dus omraad is dat toch teka krachtig en ngasigi voor mas ragado. En we hoop dat i herstel boem snel. So asan voor a jeugd, is dat toch? Luko de mi be mo jongen maar we in een project, is dat toch? Iba po aantal sani, is dat toch? Birti ook toe be luko is dat toch? Tibe was scoren en bepaalde sani you tibe dua sani da imori kenen wat buurvrouwtje of buurmansje de makako tegen man aan pada jouw problemen also. Dat is door de jaren heen gaan vervallen, omdat bepaalde jongeren toch bepaalde jongeren het anders hebben opgepakt nu. Toch, die ouders die in bepaalde jeugd hebben meegemaakt, ze hebben nu een andere denken. Ja. En ik denk dat ze gaan ervoor zorgen dat niemand hun kinderen wat zegt en niemand hun kinderen wat doet. Ja. En dat brengt een beetje losbandigheid. In een nakjes maar even op fout, toch, biert die tegen op chief dat in een doe asan dat te apchefika also ko gijeri kontak yo buurvrouw tegen of buurman tegen wasani no go bigi gijeri direct ja wanneer ko tegen bipchi wasa no ifout want you no sapsa you chindo you chinaf apleti altijd donc you chinaf apleti altijd en kade abirti barap ching donc omdat als je dat je apje ook kiswa mat kijk of apje kiswa probleem of apje pot wat trawang na probleem is dat weet of apje pot you na probleem met ouders dus vandaar dat mijn actie de ouders ook toevoegen. Luku a pistok dat die en dan begin jumper begin rigeri direct. Like van bepaalde ouders ik wil rigeri aan leerkrachten. Ik wil rigeri zo man aan asma dat dat je ja dis dat is dat toch. Dus mijn actie de ouders ook toevoegen. Eigenlijk takken aan de chief denk voor de luku systeem en luku de manier morgen boom omdat dat niet goed gaat. Ja, dat gaat niet goed. In het verlengde daarvan, de heer Nasibshar, ook welkom in ons gesprek. Ja, in het verlengde daarvan. Men noemt het asociale controle. Hè? En asociale controle no demoro, dat is één. Maar twee is, je denkt dat na door de wetten dan gaan soort regels aan komen. Want nu de je misap in mi jong ting, buurvrouw beka harmie zie. Is dat toch? Mimma beka gimwa pakramel. Is dat toch? Like sa wetake ine de defing, maar je leert een les. Isabi, maar nu de anno 2023 dat je ziet de ma ebige promoot ja als iemand je slaat je vader je moeder wel 1 2 3 dat is een voorbeeld. Ja. Je denkt dat na door Aladdin soort wetten dat regels met asan kon verwater, sociale controle. Los daarvan, sociale controle. De ouders nee dat also. De ouders hebben 3 voorop. Fucha de kaplanga. Je hoort kan het ook plus je ziet zo sadalen de awik amusei kon amunisi dan einde van moeders man bij school zijn ja dat BTW ook
Nono was scoren tas na 700 of 900 euro. Laat staan de attributen samen komen. Ja toch? Ja. En voorzie, 5 taki, buurvrouw kan Ali is hier also. En de buurvrouw bij kotiski moro dat hij tegen also takeren nou buurvrouw kot misschien gim. Dan moet ik verteren zij doen, dat no man taki. Dat de kotiski gim baka. Baka, want tweede wa ja. Dus you zeker herstel. Ja. Want in Oanya maar als lagi tweede lisie. Maar no. De mijn buurvrouw voor ik even een lobo de mijn kom met sandel buurvrouw dat hè. Ja. De mijn kom voor buurvrouw half dood even een lobo. Ja. Biggie Trobbe staat schoot aan kom. En dit zijn die dingen die spelen. Toch, het zijn geen geweldige dingen, maar opvoeding voor nu. Dan komen we en op een bepaalde tv. Zo geweld zijn je ziet. Ja. Dus dat ook. Sorry, ja, mensen, maar ook ja, we krijgen hier wat gebakjes. Je weet toch, dus wanneer we hier bij Mike zijn, dan ja, dus de Mike taki, ja, wat gezegd dit dat is praten en breien. Ja. Ik wil alle toezien. Ja. Toch, dus het komt moeilijk, omdat die ouders ook niet thuis zijn. En misschien word je overgelaten aan iemand anders of aan een oudere thuis. Maar kan de jude 13 en ouderen samen lukken jude 14, 15. Die is nog een kind ook. Ja. Toch? En dat speelt. Toch? Soms zie je dat also tek fire, dit tek fire, dat tek fire. Want de kinderen hebben met vuur gespeeld, die heeft dat gedaan, die heeft dat gedaan. Ja. Toch? Middag. En al deze dingen spelen nu een rol. Ja. Toch? Dus ouders Je hebt ja zo toe. Ja, lekker heb je zo begeleiding, no dit toe. Want desmasa moest begeleid, tijdens maar door osso zijn ze ook al back af. Nanyang, was is ribi, want tamara matim goya tapa shoga baka. Ja. En dat heb ze, dat na of de morobigi probleem. Ja, ja. En ook toe een belangrijk zande, nou inaf doe je best, je stroomt door. Dus ja, dat is maar despan. Ja, maar wat zou een oplossing kunnen zijn voor een gedrag die is onder de jeugdigen? Een soort oplossing Jubokong. Dus Jubokong eerst want ik naar de regering change. Toch? Maar dat kan niet fout en dat ding. Ja. Maar we moeten dat ding integraal gaan aanpakken met de scholen. Kijk, dat ding van die schoolvoeding in de tijd. Ja. Na schoolopvang. Dus maar met dat morgen langer op school. Dan had je ze een beetje langer op school. Ja. Toch trouwens aan botek. Na schoolopvang. Ja, na school. Go vriend stond op mijn bom voor buurvrouw of zo. Maar dan worden ayuro dat op dat school. Ja. Dat zijn ze ook. Daar hebben ze ook wat les bij gehad, extra dingen bij gehad. Toch? En dan wanneer ze thuis kwamen, dan was het ook misschien de tijd dat de ouders ook bijna thuis waren. Dus een criminele gedachte nog in dit. Want no, de man heeft in het juk, de man juk aan de vier. Ja. Ja, maar dat heeft ook maar dat ook op achtergrond. Hè? Ja. Ja. En het hoeft niet zo te zijn, maar mijn analyse daar. Vanaf wat de politiek leider gaat op een podium, aan een bari, dat je doe maar weer binnen. Dat met juki. Vanaf apiste dat hij, misschien dat je boom voor jeugdige, te want chin jugu de mij juk de schrijven of de mij zoet de schrijven. Dus mijn actie aan politiek leider dat hij eenmaal amang op zo'n invloeden op de jeugd, op bepaalde smaak, om zijn politiek leiderschap kwalitatief in te zetten, dan zomaar macho te spelen op een podium, door aan te geven tegen de chimek de goleri, nog play gangster op een podium, patron, no, liever staat niet man, ja weet je, go, gebruik je politieke invloed nuttig, gebruik je politieke invloed op een fasie, je kan de wat toegevoegde waarde die aan jeugd. Donc, bigi tega jeugd voor aiki de bigi wang. Bigi tega jeugd voor leren scoren. Bigi tega jeugd voor dua sani. Donc, je hebt de ouders na osso. Donc, en bigi tega jeugd voor de crimineel. Donc, nog leer de man dat de man de gangster want you want play gangster. Donc, wat begin ze weten atteint dat je play gangster. Donc, mi man, atteint dat die sakba. Isabel, en de mama apo en mijn brada lekton apo sanetaki te tiriko oru onti dagoe seksing. Dus ja weet toch, hoor je rekening. Ja. Dat ik je. Nou, hoor je rekening. Hebben we een probleem? Want gisteren ging er weer een video viraal. PSG want chimbo, je gaat ik gasbom.
Isabi mi de 100% dat unushi den beelden dat hij ook doet. Hebben we een probleem in Suriname te asani edoro a jeugd? Kijk, gedrag ja, omdat je dan een verloren generatie krijgt. Hè. Je krijgt, kijk, maar het hele, kijk, onze hele schoolsysteem toch, is eigenlijk door deze regering de afgelopen 3 jaren met Marie Levers en nu ook minister Ori is naar de kloten gegaan. Het was al een beetje, het was al niet geweldig, maar het was toch goed. Ja. Nu is het naar de wet doorstromen en een heleboel dingen die niet bij wet geregeld zijn en toch worden toegepast. Ja. Dat betekent je hebt een generatie gap. Deze jongeren worden straks ietsje ouder. Ja? En zij zouden dan moeten komen in het systeem van overnemen. Ja. Ja? En als de jeugd verkeerd is, een verkeerde opvoeding heeft gehad, wat denk je dat er gaat gebeuren wanneer ze ouder zijn geworden? Ja? Die bij waskoren, brada if je al 5 jaar in bereiken de 5 naar de want die even rapport de beboeien bij over. Ja, over. Over doen. Even, minister Ori schreef, Marie Levers schreef alle de man, Santoki alle de man sa waskoren. Ja? Na so i waskoren en luku sa luku pe achayu. Ibe ma stuka, ibe ma luku itron president, itron minister, itron disi, itron dati. Ja. Ja? Waarom beroof je de jeugd van een goede toekomst? Want ik zie het als beroving van de jeugd van een goede toekomst. Ja. Dat gedeelte moet weer worden aangepakt. Aangepakt. En men moet de kinderen ook een beetje meer beter maatschappij leren. Ja. Leer je maatschappij kennen, leer omgangsvormen. Hoe ga je met elkaar om? Toch, hoe ga je met elkaar om? Hoe gedraag je, hoe moet je je gedragen? Al dit soort dingen kregen we vroeger wel op school. Toch? Nu, ja, het is niet nodig, we halen het weg. En dan is dit het resultaat. Is wel jammer, maar er moet een drastische omkeer komen in ons onderwijs. Ja. Wat belangrijk is aan de jeugd ook te worden ingezet in een arbeidsproces. Ja. Dus dan mag je gewoon aanraken in een bijuang. In een soort bijuang. Mij play gangster, mij smoke op chiwiri, noem maar op je aan de gewoon tak één next. Dus aan mij taking. Maar je hebt ook toe wat er aan zij play. Zo ouders hebben zo moeilijk dat de mij tegen hem zien toe. Loko akasbom voor beelvrouw knap dat ik gewoon. En mij go voering, dat feit je hebt man. Ja. Want dan man ik is zomaar in een idee, dan kan je wat trouwens leren dat go kraba akasbom pom voor beelvrouw of krab dat die grab dat die. En ik heb sana gezegd de leren doe ga scoren. Jong geleerd, oud gedaan. Toch? Dus op den duur dat tegen boy kon teki, tegen scout kon teki, RBT aan de man. Daar mijn meshandelen. Die ik gewoon straffen. Pe inego of go resocialiseren, maar dan kan je gewoon met een atratra crimineel dat petu. No de. Dus als dan nog valk sansa luku, toch? En vooral ook toe de umawang. Luku vast van de kleders reven wakat op straat ook toe. Toch? Ja, dit is nou mode om tell me next one mina bijuma of dit aan dat. En te abibching im letter tapipching. Want je weet niet wat voor invloeden van buiten komen. Want even osopina en jou een mooie dochter. Want mij kon aan de rapera dan aan mij gimoni. Ja. Op den dirapching dat heeft virus bijuma. Zij zanga you. De man in archief schrijft maar even nog ook. In de laatste hele ook toe vermis van huis gelopen, dit dat die alle soort zaken. Alle dit soort zaken is ding. En dan zit je dan met het probleem. Toch? Maar als sociaal-economische situatie, dat is jouw een loopprobleem kon met tegen. Ja, wel een probleem kon. De heer Nerkust, als we kijken naar hoe het korps nu draait, dan kan ik u vertellen, ik mag geen mening hebben, maar ik zie jere asan taki ina DNA, maar mine si moro voor pro wagi ere tap strati. Isabi mine si isabi recruiter, isabi to dus isi want loko baka moment want baka su 17 Februari hier tu wiki misis ma ina foto ala uku mesi school tu bende furus mai surveyor mano mes mai dede travai kir trawa de maar roof amadrape transport auto isabi geldtransportauto maar ik zie nog geen beweging isabi waaraan denk je dat het ligt? Je denkt dat de man is aan like serious business? Mine denk dat de school to schrijven no is je aan like serious business.
Als jij als leiding van het land, toch, wat ik mij heb laten vertellen, meer dan 300 agenten onttrekt aan de dienst om voor jouw veiligheid te zorgen, terwijl de veiligheid van hoogwaardigheidsbekleders in handen zit van BBS en het Nationaal Leger. Toch? En je zet die terzijde en je neemt alleen agenten die moeten zorgen voor de veiligheid van de burgers in het land, om jouw veiligheid te garanderen. Terwijl er instituten zijn die jouw veiligheid moeten garanderen. Dan gaat de bevolking problemen krijgen, ja. Dan ga je de politie niet zo zien. Toch? If je van het school toen is even hier. If je hebt one pro wagi, die was scootpost. Een pro wagi dat hij 24 uur. Ja. Want alle shift, ja, alle shift als scoot wagi dat hij rijdt. Een wagi nee rust. Dus die levensduur van het voertuig, toch, wordt dermate verkleind. Toch? En daarbij kan de wagi een service op tijd. Dan kan daarbij een wagi een service op tijd. Dus je moet met al deze factoren rekening houden. Dus ik wil niet de politie de schuld geven. Ik wil het managementteam van de politie, toch, en de minister van Justitie en de president de schuld geven. Omdat hun beleid niet goed is. Als hun beleid anders was, toch, dan zou men ook anders maatregelen treffen en ervoor zorgen dat de politie voldoende manschappen had en ze niet onttrekken voor gekke dingen. Want het kan niet zo zijn in één persoon, toch, omdat jij het land niet goed bestuurt, toch, dan heb je 100 zoveel mannen die je moet bewaken. Toch? If je besturen la akondre boom, dat toeman bij sari. In Afrika 40 waji, 20 waji, 30 waji, 10 waji. Waarom moet je zoveel auto's rijden? Waarom zoveel man op de been? Terwijl het volk krapeert. En dat is het probleem. Dus mensen die in de tijd, wat we doen, nu is ook iets gaande, leiderschap. En voor de mensen die nu bezig zijn met leiderschap. Santoki hebben jullie gezegd dat onze huidige president een visionaire leider was, toch? Waar is dat nu naartoe? Waar is het naartoe? Toch? Dus al die geweldige mensen, en dan ga ik even uitweiden, daar kom ik weer terug. Al die geweldige mensen die nu bezig zijn met leiderschap dingen, een heleboel seminars en lezingen. En mensen komen profiel maken van leider en dat soort dingen. En dan gaan ze dadelijk een grappenmaker zogenaamd koppelen aan het profiel. Toch? En dan gaan ze die persoon ophemelen. En dan wordt die persoon een tweede fiasco. Toch? Lula van Brazilië. Maar bij de geweldig ingenieur naar de want. Was Morales een geweldige ingenieur. Toch? Zo kunnen we doorgaan. Toch? Poetin enzovoort. Toch? Maar die mannen zijn Xi Jinping. Toch? Maar die mannen zijn wereldleiders geworden. Die mannen weten wat ze moeten doen voor hun land. Toch? Maar niet wanneer iemand ophemelt. Toch? Net als hoe ze onze huidige president hebben opgehemeld toen. Over visionair leiderschap. Sana Trasambaka? Amana Sani en daadkracht. Daadkracht. Dit amana no nonsense. Amana disi, amana dati. Wat zien we vandaag? Hoe ziet de samenleving vandaag eruit? Verloederd. Toch? Alles wat deze mannen hebben aangeraakt is verloederd geworden. Toch? Onderwijs verloederd. Gezondheidszorg verloederd. Infrastructuur verloederd. Alles is verloederd. Toch? Financieel systeem verloederd. Toch? Want als we teruggaan naar het IMF-rapport van 2019, die aangaf hoe Suriname in een opstijgende lijn was qua economie. Ja. Toch? En dan neem je over in 2020 en je slaat alles kapot. Toch? Want je hebt stabiliteit gebracht. Dus Tjara koos voor 7 SID 10 cent. Ja. Go naar 40 naar stabiel. Voor Tja olie voor 6 SID zoveel. Go naar bijna naar 50 golo naar stabiel. Toch? Voor payback op 100 SID. Pay je salaris te. Want die toch op het ministerie verdient 7000 SID. Ja. Maar bij op $1000 aan salaris. Nu, met de koers van 40, heeft hij niet eens $150. Is dat stabiliteit?
is dat stabiliteit. Laat me komen uitleggen wat dat stabiliteit is. Is zijn visionair denken. Toch? Dus laten we elkaar geen mietje roepen. Toch? En laten we de werkelijkheid voor ogen komen zien. En het zijn al dit soort dingen waarbij de jeugd ook ziet dat bepaalde van de mensen gooien met geld en geweldig spelen. En dan denkt men denkt de jeugd dat het ideaal is. Minaf leri, what if we go do dati da mabi? If mina gangster da mi abi? If mina dati da mi abi? En dat na a fout. Somi esheng. En allemaal af de eens aan mij, maar somi esheng. Daarom zeg ik ook, het is leuk dat men de vicepresident ophemelt. Want ja, als je bij hem gaat hij je helpen. Toch? Maar het probleem is, hij helpt je voor dat moment. Toch? Wanneer mensen gaan, tama free money, of dan was maar gewoon maar tak, VP jep me. Abo jepi, maar ja moment dat hij, dat faf tamara, faf tratamara, faf adine baka. Toch? Idena semsan baka. Toch? Dus, als ze dan moet takken, ja, ama jepi, ama, next in een jepi, omdat economische situatie, jij bent die betraan samen met de president, met uw handelingen, met alles wat jullie hebben gedaan, toch? Om de economische situatie in zo'n situatie te brengen, toch? Dat de bevolking is gaan pinaren. Ja, de bevolking is gaan pinaren. De heer Nasibshar, ulis masani inakranti tak BTW na one of de reden isabi toch tak aba inflatie no de. Ben je de mening ook toegedaan? Maar FBTW te paying ay gwa belastingdienst no. Alam mo belasting ay in staatskas. Dat if amoni go in staatskas dat fay kis inflatie. Dat want dat a balance no de. Dat want dat je haalt uit één kant, maar je geeft niet terug. Ja toch? Te want balans de ene is inflatie. Dat kan iedereen leven of zo. Dat toch de Mexicans en verhogen BTW. Maar ik weet toch. Moet het dinsdag dat kon, dan gaan we presenteren. Dat is op zo. Want we allemaal tak ja, het wordt 10%, het wordt 10% toch? Want het was 5, het wordt 10%. Maar in echte economie, mano-economie, maar Sami denk ik, is een stijging van 100%. Van 5% naar 10. Naar 100% toch? Dat want ik zo op sta. Dat je het naar de Chinese school, dat je maar de prijs in de winkel. Nee toch? Luko. De mataki, je moet het doen om een IMF-tranche af te wachten toch? Want dat de mij wacht toch? IMF-tranche, één voor de laatste tranche of zo niet toch? Maar is het duidelijk met die alle IMF-gelden? Projecten gefinancierd? Of hoe gebruik je mononya en klari? Dus iedereen vraagt zich af, pa, moet je go voor IMF? Dat is een probleem. Nu kan nog even betekenen dat ik nog 50 miljoen DC, we herstart bijvoorbeeld Brussel. Dan is dat hier, toen doen ze een rokomang of een roko naar money. Toch? Atra 50 miljoen, we zitten para-industrie komen bakken, want dan gaan we weer tegens maken en noem maar op glas en noem maar het Caribisch gebied en zo. Dan weet ik dat het gaat. We gaan investeren bijvoorbeeld in de rijstsector. We boosten op, we gaan naar 50.000 hectare, naar die alle infrastructuur. Dan moet ik abong, dan kan je maar pina. Maar if misref moest go, is dat blijkt dat dago is ook aan smeersmeri. If misref moest go smeersmeri suku, tak pe alle de miljoenen dis go. Dan pode. Toch? En het zijn deze dingen. Ze mekasan niet goed idee toch? Vorige regering, wat ik zie bij de wangolo, dat ik mo wangolo aan 50 cent toe bij je actie, maar vrouw. Tide de wang ik zie na 10 golo. Toch? Die de man betak ta podium, tak in het binnenland waar ik zie na 10 dus daar maar tak mek de man go quick voor. Ja dan. Maar tego quick voor. Im cara fur gue dape, im chadis gue dape, dat gue dape, ala de sani. Im ap mooi baki poteng, tok anas ala de furu fio lowe gue. Snekonya den zani Dan, dire ma me kwam berekening. Daar matak ja, dat is het niet haalbaar. Maar tire niet, foto's revi, Samberika tak is ver van mijn bedje. Tire ja, ik zie na 10 golo. Nadat dat na afverpaupering. Want op checka also,
Na schoolse opvang bekend van wat je niet kan. We hebben de sardine met rijst, een voorbeeld. Maar bere best bang. Maar die deed taka oso. Abif breedte even buurman bon of a bon tapenjari, abon to gromaya. Kana kami kwam chilo test dan nya horing. Trek ouders ka oso se bureau uit neti. En dit zijn de dingen die spelen. En dan kan liep alles aan giskoto toe. A heer veiligheid giskoto. Ja toch? De man zijn goed doet die day. De man zijn make money. De man heeft die camera beveiligen naar de osso. Port automatic oppo dus dat die. Minanga junab dat die. Manga jongens go oppo dus. Uno na morom makkelijk target voor de man konteki. Ja. Tene man move. Amas jongen san tapi prasa man jompo krabe. I bosro sutak e munde mo guaroko mooi somewhere meka subrom chuso meka nu get brom chuso me branching. Teki si schrijf iguani si i drakon. Ano demoro ja. En dit zijn de dingen die spelen. Voorzitter wa Marokko herde. Man sabi te me gua oso. Kan bij wan pakje sigaret James schrijf wan biri. Dan me bij wan soft en zo. Na wan pakje brede. Dan me gua oso. Ja. No. Sana uurloon. 35 gulden. Nou een half cup soft. Want 1 liter om en kost nu. 95 gulden. Dat want ik 3 euro werken, 4 euro werken. Na een soft money. Ja. Toch? Josjapa Antomina dadelijk. Teres mau guarde winkel voor go bij schoolspullen. Dat is een probleem ook. Plus, ik hoor ik aan 10% à 100% samtegi a BTW ook kon in tapu. Dus de mensen nog bij eten. De dat is niet aan boven. De dat klaar. Theo go laatste moment. Dat want ik aan moeder die hier ook of bij schoolspullen deed na bifnyang. Ja. Duidelijk de heer Nasibshar. De heer Nerkust. Velen van ons hadden gedacht, of kan die tenminste als dat nog communiceer boem, dus corrigeer me als ik het niet goed heb. Furus maar bedenk dat kere, IMF ekong, tranche ekong, dus asan mus komoro lektip chinso gunu. Kai kanti wa kant kofosugo doro, kanti wam chinso, beetje lekkere gember hier van ja. Zo hebben verjaardag. Ik ben verjaardag laatst. Alsnog gefeliciteerd namens Cultuur. Ja, toch 26 augustus dat we tante met kopje gember gimme. Dus dat met chibri toch. Ik zeg wat te bigis, maar met gember gimme met chibri. Ja, klopt helemaal. Ja, maar we gaan verder toch? En velen van ons hadden gedacht, met name Desma Sande in de Dungru Data keren. Eindelijk, want transje kong, dus wat verlichting kan kong. Maar we zien dat de prijzen op ook toe a koers de wan fin stabiel. Hij op een centen maar de fin stabiel 40, koere 40, 39, 40. En gasbomprijzen op ook toe, dus het zijn dat die. Had jij dit ook verwacht, want nu wil je zien in de krant ook toe dat keren a programma moest godoro voor IMF. Betekent het dat we kiezen monima verhoging zak tang godoro na luk toe say? Theo jere a programma voor IMF godoro. Dat betekent yo pina mogo. IMF godoro, sranang pina mogo. Dat na slogan. IMF godoro, sranang op pina mogo. Omdat IMF is er niet om Suriname en de Surinaamse volk te dienen. En dan gaan we een beetje geopolitiek moeten gaan. En dan ga ik je even wat uitleggen. En ik hoop dat de mensen me gaan begrijpen. In Brokim Chimoni Gidesma. Chimoni Gidesma. Luko nono de ya wasansa de my BRICS. En de American dollar toch sa de maar gebruik tapagon tapu voor bij na ser olie aardolie. Olie sa de my pot van sa de my pot in de waji voor rei. Kote keso. Toch. En money dat die asanati de my buying na US dollar American money. En a gas aardgas zijn we poëta gewoon meestal dat Europa gebruiken dat mogen voeren en dat is bijna euro. Nou de Arabier pa oleg mo po Saudi-Arabië na de konde dape. Tegi de man tak luko no mino $1 mogo. Mino €1 mogo. In pay mi in mi igi money. En if uka hegene gunu wa aantal afleveringen terug
in kulturu TV mise betegi des ba betegi chantak lukono teo sera oli teo sera mek dama pai in Suriname. Klopt, helemaal. Oké, mama tranga je sama de bij Alki. Oké, no attendoro. Isabido? Dus a American dollar na body moro. A euro no a body moro. Omdat alle de man heb no grondstoffen. Alle grondstoffen de mij poeren uit Afrika en nou de Afrika kon draai. Oké. Dus nou de pef grond tapu nou de Amerika kan go voor me forcer dat olie is serie in US dollar. En pe grond tapu de Europeaan kan go pe kan forcer dat a gas o serie in euro. Zo so voor de man money toch kan apwapchi tranga ete. De to enigste kondre sat lip abra da grond tapu na Suriname Guyana. Toch? En de man de kondre dati, de man luku de igi economia. Luku sa de Fransman e do na Afrika. Toch? En na samsan u ap jaso. U ap go to. Toch? U ap udu, olie, gas, steenslag, van de elkaar, kaolin. Alle soort grondstoffen ja. Dus a kondre no mag pina. Maar we pina. En alle de big bedrijf samen op Dogosei kom. Toch? Alle de man etro miljardaire Libië de bigi oso na Dogosei kondre enzovoort. En wat toef de man, sa de na top van kondre, sa eset de intuï na de man te vind de bakanti, toch? Dat de man is do lekker. Je begrijpt toch? En dat die unulik Suriname en sa de mij doe ook, de mij gebruikt de politiek maar voor nu, voor zorgen dat de bevolking praat. Toch? Trama ventak mabus kondre, trama ventak ena wong Jawa, is zo wong Jawa sani na de wanti, isabi toch? Trama ventak ena Hindustani, toch? Dat de mij praat des baka ena Muslim, ena Hindu, toch? Ena Sanatam, ena Arya, dat je dapat matawai, sarabakanek ook kanek Quinty, puisa sanego, je hebt Arawak Karaib, dat mij praat nu. En zolang unulik Suriname noma kon makandra funo luku if you know matawai of wa Quinty of wa Arawak of wa Hindustani, maar you must you schrijven lek Suriname. En te you schrijven lek Suriname, dan afiri okon fuma wuroko jakondre. En dat je wuroko jakondre en dat kondre okomoro boom. En zolang uno abafiri dati anogo. En nu de wap de tumang sas doen de regering, toch? Nu de vooral, toch? Sa e prati a bevolking im luku boom. Tramai bagi, maar luku soso masa jers desrefi. Toch? De mai poti. Soso masa amanogo te kwa understandi ma amatif mi dape abigi brada mi dape sa de abaleden. Amano te kwa wanya panisi poti. Amano te kwa buskondre poti, amano te kwa ingi poti. Toch? A ingi opota ingi, a buskondre opota buskondre, a Japanese opota Japanese, a Hindustani opota Hindustani. Dus de man misleidt bevolking dat de man de eenheid, maar de man de eenheid. De man inboxt, toch? Toch? Dat de man je hebt het slecht inboxt, toch? Dus asan dat hij een pota sa bunta pu ede, toch? Srananu de ina sem feti. Ina kasranang de mindri ina feti sa effet ingro tapu nunu de fu a petrodollar, a American dollar, a euro na a BRICS. No? En ons no sabi de man elonu e meku fetang usrefi meku kiri usrefi e de mai sogu dat abi dompching abratiari want as underway sector de man nakke panya gratis overgaat de man fok de job de chine leri toch de man sogu dat yo de man moet sogu dat alles bij siki dede ina kondre junom abisma toch desma fium siki desma fium apkoni want dat de man okono de moet of de Roseno, dat de moet code, de moet teka kondre draai. Daarom moet ik ook toe een grondconversie. Toch? Na a laatste sani sa de moet kier a kondre. Omdat hij te de mas don dape, de ma kies de bigipis grond,
Dat de mo pailati op chimoni, maar dat zogenaamd de mij kon eigendom toch? Maar nu de recht zei je abino mangolen wa money na a hypotheek asadi, a erfpachtrecht, of a grondhuur. Ik kan golen money toe toch? Ik kan zeggen a recht toe toch? Na semsa die kan doen toch? Sana verschil voor kies eigendom. Maar zei de man wana eigendom, de man otek bigi pis grond. No, de man of een kafel. De man zeg de bigi pis grond. Ja, staat taka. No, gitra kondre na gitra multinational. Toch? Want temi ab 100.000 hectare of 30.000 hectare, toch? Dan kan gaan naar Koningshuis voor Holland ja, of die Engeland, of me gaan naar regering voor Frankrijk, of me gaan Amerikaan dan me tegen de matak. Look naar Amerikaan, in een 100.000 hectare naar Suriname, dan naar je eigendom. Daar regering voor Amerika bij 100.000 hectare, of dat Koningshuis voor Nederland is bij 100.000 hectare, toch? Dat hem ook kon. Dan moet ik lukken ontwikkelen, lukken de mij seti. Maar you zou ook dan dapen of go roko dapen tapapis doti dapen. Next naf you. Dus dat je play bigi Suriname, play bigi Suriname, play bigi kwakanga Suriname fraga. Maar a doti tap sa je waka. No de asrana doti moro. Ou de voor trasma. Daarom de man sa effect baga grondconversie. Mi etaki. Deze mannen zijn moordenaars van het volk. Ja. Deze mannen zijn moordenaars van het volk. We door aan einde. De heer Nasibshar, ujere toch wasan kopingu jaso ook toe en we zijn ook toe op social media tak NPS. Sleep je go vis recht of de man sleep je ba. Is dat toch? Ja, ik zie iets hier zo ja. Heden donderdag augustus 23 ten verzoeken van Pigot Hesdi, plein Ivanildo Kenrik. En ik zie hier de deurwaarder, Nico. We gaan even vluchtig lezen. Geachte heer Nasibshar, tot mij hebben ze gewend. Oké. Cliënten informeerden mij over een tekst die u verspreid hebt, zeker gedeeld hebt op social media, met name op WhatsApp en wel in de groepsapp Politiek Café. De door u verspreide gedeelde tekst luidt als volgt. Jan slaat Gregory Rusland vleugellam in verband met 200 miljoen SRD fraude bij het ministerie van Onderwijs en Cultuur. De grote architect hierachter is Hesdi Pigot, voormalig hoofdtechnische dienst, tevens beleidsadviseur. Buscontracten van W. Telligt en bouwcontracten van DNA-lid Ivanildo Plein zijn boven water gekomen. Opmerkelijk dat Rusland de laatste dagen muisstil is. De door u verspreide informatie berust niet op waarheid. Cliënten worden ten onrechte beschuldigd van fraude. De beschuldigingen zijn zeer ernstig en hebben voor cliënten verstrekkende gevolgen. De uitspraken zijn zeer schadelijk voor hun eer en goede naam. Door het verspreiden van de tekst hebt u zich jegens elk van hen schuldig gemaakt aan een onrechtmatige daad, als gevolg waarvan zij schade hebben geleden, welke schade u gehouden bent aan hen te vergoeden. De schade zal dan ook van u gevorderd worden. En dat zie ik hier zo. U wordt bij deze dan ook verzocht zo nodig gesommeerd om binnen 1 uur na ontvangst van dit schrijven het navolgende WhatsApp bericht te versturen naar de groepsapp Politiek Café en mij daarvan gelijk per e-mail een screenshot toe te sturen. Ik Nasibshar heb omstreeks 24 augustus 2023 een tekst via WhatsApp doorgestuurd waarvan de inhoud onwaar, beschuldigd en criminaliserend is. Ik heb daardoor onverantwoord gehandeld en de heren Hesdi Pigot en Ivanildo Plein ten onrechte beklaagd en schade aangericht aan hun eer en goede naam. Ik bied hen bij deze mijn oprechte excuses. Tot hier zo, Melissa briefie. Ik hoor dat Melissa zo na een uur. Om mijn Europe zakba. Die Yuki sa briefie. Today. No na auto de satrato. Ja. En wat van is waar? Want meer een groep politiek café. Wat hoe dat is? Groep samen bestaan zeker, want voor 5 jaar die ba. Kan je maar langer hè? Een appgroep. Een appgroep. En in een appgroep je hebt 61 leden. Leden hè?
En allemaal potwansani dat we discussiëren over. En toevallig Miki Sasansi, want dit is nou een mediahuispotting. Ja. Aan een misschrijving. Dus informatie heeft de man fout. En dat upota sang voor discussiëren, dat one of de man. Naar het schijnt is dat politiek, ja, maar zij tegen. Dus nou one of de man dat men iemand, zij tegen me. Dat mijn karamang Charlie. In een groep. Charlie. Nou, op dat maar die Holland. Dus dan maak ik een screenshot dat man zeggen, want dat man taki, nadat hij gesproken heeft met Gregory, is hij des duivels. Toch, hij was helemaal boos en zo. Geen probleem. Mino potasani, in een groep voor social media of zo'n tak allemaal zingen. Als dan ben je voor een discussie. Want de man schrijft potsani toe. En met die tak de man te go moro grofu. Want if asan so go sodoro, dan moro san ook adoro, dan uno play, dan broko bana to. Ja toch? Dan kan go moro ernstig en wreed wo go toe. Maar, a probleem na. If manga je app, en je teka say gi Nerkust teken je vrouw zo na verspreiden na juara. Na man die pura san uit de appgroep, want im hoor ik na beheerder van appgroep. Nou een topper voor NPS. En in een groep dat die lei NPS'ers. No one of the man of de overasani. Na dire maisha sani takaman takanga Gregory Dusan overasani dis dati. En dan man tak dan mo merken op. Ja. Dan het man begin reageren tak zeep sa. Toch? Als dan een appgroep daar. Dus je deze voor weer a beheerder. Ino aksa man voor een reactie of pura abere meka man voor een pura bericht. Want het krenkt me. Want dat want ik, if je regering zo je want amigo voor elkaar, dat want ik in idee na nya patutura, in jou was aan iemand dat. Want je vrede takatori godoro takasan kosen. Maar dit is een misschrijving. Asan poti, mi potasan in een appgroep. Maar tegen je want mi potasan in een appgroep ja. Voor discussiëren over asan. En voor mij beschuldig you. Sang jong tak, ja, ama be voor water of noem maar op. En met poten tak iloko sang yon sa de maskrifie ja, dat we discussie en dat blijft het daar. Ja. Dus want meneer man tak udanga mang sang ka hoor want ze zijn politiek, daarom heet dat ding ook politiek café. Ja. Dan hoe opeens zo missie deurwaarde explode nam oso dit dat die wat ik heb en code 11. Voorzitter NPS sap meer. Plain minosabi. Missie dat maar wel op TV assemblee. Ja. Trama pigot ook toen niet assemblee dit. Neem bekari ido zo sama lip dit had. Maar disi yun kan betektig mi. Want mi potentieel discussie in een app boude. If you want pouring, go you want tramang, me kasang verspreid. Dat naf you. Dat dan of mi. Dat de mam spreekt you aan, want dat you no man hoor geheim. Want Tamara, if you fasang aan Nerkust, je pot ons aan if Nerkust toe. En stel je voor Amandis man Charlie die gebruikt as aan. Ja. Stel je voor fasang aan Gregory na pigot na plane. Maar dan de man het liever ook toe. Pamitak was ook toen die na app. Ja. Oh, dat was dat niet. Amatak, de voorzitter van de NPS, was des duivels. Ja. Wel, als de voorzitter van de NPS weet wat dezezelfde man over hem en zijn partij heeft geschreven ten tijde van het uittreden, voor het uittreden van de NPS uit die coalitie, gaat de voorzitter des Satans worden. Ja, weet je? Kijk, je hebt mensen in die appgroep die pure racisten zijn. Bekende mensen in de samenleving. Ja. Die zich voordoen toch, als de engel en een heleboel dingen. Maar als ik je teksten laat lezen wat die mannen hebben geschreven, toch, zijn pure racistische teksten. Ook vooral jegens de ABOP. Is niet een beetje. Toch? Laten we even eerlijk zijn. Toch? Dus wanneer je in een appgroep bent en like, twee man en een vrouw die maar vet dat maar doen dat maar met de seksfilm. Asma sa teka mobiel sa verspreid a film dati ang mandat de strafbaar. En asma sa potasan in een besloten groep. En like van je ja, like van was maar ja, you know kan go tap je WhatsApp de tip en politiek café de je alasani in man. Je moet worden toegelaten door de leider in de appgroep.
Ja? En als je niet toegelaten bent, heb jij geen toegang. Dan weet je niet wat daar besproken wordt en wat daar beschreven is. Ja? Het moet iemand van de appgroep zijn die die verdeelt. Dus als die meneer zijn screenshot heeft gemaakt en dat ding is gaan verspreiden, waardoor dat ding nu op een andere manier is terechtgekomen, toch? In de media, want het is in de berichten gaan viraal, ook op Facebook, toch? Dan is het niet Nasibshar. Is het ook geen Nerkust. Is het ook geen beheerder. Toch? Maar dan is het de persoon met de screenshot die naar de meneer Rusland is gegaan, of naar meneer Pigot is gegaan, of naar meneer Plein is gegaan. Ja. Dus die mannen van de NPS moeten die meneer aanspreken. Ja. Want er wordt veel meer gezegd in die appgroep. Well, if we make you lazy what to app for what to man. Ja. Ga jij achterover vallen. Waaronder hetzelfde man. Waaronder hetzelfde man toe. Ja. Bepaalde fasen gaan niet meer op straat kunnen lopen als naar buiten komt wat ze hebben geschreven. Ja. Maar wat is het gewoon een discussie per app daar zo in de groep? Een appgroep waarbij 61 mannen erin zijn. Al jaren en dag zijn 61 mannen. De enige manier waarop je eruit gehaald wordt is tekoswama dotaki. Ja. Toch? Want soms gaan die discussies zo hoog op dat bepaalde mensen vuile taal bezigen. Want die mogen naar verschillende politieke partijen. Het zijn mensen van verschillende politieke partijen die daarin zijn. Interessant. Ja? Ja? Die met elkaar soms echt zwaar, toch, discussiëren over bepaalde topics. Ja. Toch? Wel, de president die zo snel mensen stuurt om mensen op te pakken. Wel, als hij leest wat enkele partijgenoten van hem in die appgroep over hem hebben geschreven. Dus als men Brokobana wil spelen, kunnen we de hele appgroep opengooien. Ja. Toch? Dat kan iedereen lezen. Toch? Want het is geen social media, het is geen Facebook of WhatsApp of Twitter. Waarbij je een naam kan intoetsen en dan ga je op die page van die persoon en dan kan je alles lezen. Dat is het niet. Het is een besloten groep. Toch? En je komt er niet zomaar in. Je moet eerst je moet vragen en dan pas als de beheerder zijn onderzoek heeft gedaan en hij vindt jou eligible om erin te komen, ja, kan je worden toegevoegd. Ja. Toch? En dan moet je jezelf ook voorstellen aan iedereen. Want ik ben het ook doorlopen. Toch? Je moet jezelf voorstellen aan iedereen. Toch? En dan moet je uitleggen wie je bent enzovoort. Toch? En dan komen die vragen. Want ik heb het ook gehad net na de verkiezingen. Dan moet je naar appgroep toe toch. Dan begin val me aan. Dat ja, ik ben een vrouw daar, ik ben een dissie, ik ben een dat, ik ben een dissie. Heleboel dingen hebben ze ook voor me gezegd. Toch? Die doe me zeg je, me legt hem precies uit Sana Sani. Is het toch bekoeld geraakt? Toch? Alles wat er precies is gebeurd. Want daar praten we open. We praten open over alles. Ja. Me legt hem precies uit met naam en toenaam van alle mensen die deel hebben genomen aan alles enzovoort. Toch? Vanaf dat moment hebben ze nooit meer wat daarover gezegd. Is klaar, de matak DC, we hebben je begrepen, is in orde. Je bent niet fout. Ja. Klaar, toch? Einde dienst. Dan gaan we naar aan. En zo discussiëren we. En soms vallen er harde woorden tegen elkaar, ja. Maar het blijft daar. Ja. Dan kan jij als deel van die appgroep, toch, dat ding niet weghalen en in een andere context plaatsen en het laten verdelen om iemand in een kwaad daglicht te stellen. Toch? Want dan kunnen we van hem ook nemen en gaan distribueren. Wat hij heeft geschreven van Gregory Rusland en de NPS, toch, is ook niet je kattenpis. Ja. Dus als de man blijven gebana zo, dan blijven gebana ja. Gebana kan play. Gebana kan play. Juist. Ja, maar de heer Nasibshar, had je, wanneer je nu terugdenkt, had je liever geen, want je zegt het komt van een officiële nieuwssite, had je liever geen bron kunnen zetten? Liever niet dat bron toe, want anders zit ik nou uit de duim gezogen toch. Ik heb dat ding duidelijk geplaatst voor discussie. Koluk, want mij vindt dat NPS voor 200 miljoen, dit en dat. Luko, mi besap vinden. Ja. De president. De man betek 10 schone vingers. Minus heb ik 10 schone vingers dit en ik. De NPS, want een groep dat lei NPS is. Ja. En nu gaan we corrigeren zak. Dan moet je een beheerdersrevie. Nou een topper binnen NPS. De man heeft een pura sani of takwan sani. Ja. De man heeft bij de volga sani eluku seipsa. Toch? Voor we na discussie. Meneer, het is pure, dat man poten. Dat want ik aan man is, ne horen thuis
in een geciviliseerde groep. Ja toch, want hoeveel dingen heb je daar niet uitgehaald En andere mensen gegeven. en andere mensen gegeven? Maar je lekkie, de mij taki. Ja toch? Ja, en Amad is nog dit jaar. Hè? Amad is zogenaamd naar Holland. Ja. Ja. Dus Amad is zo'n van ja. Ja. Want wanneer het escaleert of wanneer iets gebeurt, dan is hij er niet hier. Is dat- En wat ga jij precies doen? Heb je al gereageerd op die brief? Heb je verontschuldigingen al Er aangeboden? is een mail verzonden, Hij- toch? En we hebben de advocaat gezegd, heeft de advocaat gezegd dat hij met de advocaat in conclave wil gaan daarover. Dus we wachten en te kijken hoe de advocaat gaat Ja. reageren. Het ligt aan de advocaat en de mensen wat ze willen. Toch? Ja. Willen ze het geciviliseerd oplossen? Dan lossen we het geciviliseerd op. Ja, Wil men het burgerbanen oplossen? Dan lossen we het burgerbanen op. Ja. It's how you want to play the game. Toch? The game will be played. So simple is that. Ja. Meneer Nasibshar, vindt u het niet een beetje, van mij leg je uit, spijkers op laag water, dit soort tory, want come on, het is, want no, if mitaki Nasibshar, bijvoorbeeld Nasibshar voor 3 aardappel, dat eigenlijk, ik kan het niet zeggen. Ja. Dus als een lek van inborst dit al. Lek van hoe de waard is vertrouwd is een gasten toch. En dat je merkt op, want moet je eerlijk, want man bij me kwam verkeerd wel eens op app dat ja, maar kost je pura man. Toch? En als aan man is doen om over iets te doen, maar smoes moet uit de appgroep. Toch? Want als aan die si moet je eerlijk, if de man challenge door, make de man challenge door. Ano tak na bluff poker me play. Maar die si dat wan lofeulen was ook door. En moet je eerlijk, tapa einde sessie sumautrong Winmang. en sumautrong last man. Ja, maar de matak sumaseri na nga sumabay. Oké, tot slot de heer Mike Nerkust. Nog hoeveel maanden te gaan? De propaganda zijn begin. Eigenlijk de propaganda begin ba? No, de laatste 15 minuten van voetbalwedstrijd. Toch? En Sammy kon begrijpen dat als scheidsrechter ook die 5 minuten Extra. blessuretijd. Toch? En de 5 minuten blessuretijd, de op politiek propaganda blessuretijd. Toch? Dus man sabi dat president ook kon gaan cadeautjes naar de man. Maar dan was het net taki, wanneer de Grieken komen met geschenken, toch? Pas op, toch? Wat het zij die jou vernietigen. Dus precies ook hoe ik het volgende zeggen. En men heeft, ik heb het in het begin gezegd, men heeft me kwalijk genomen, hoe kan een bachelor het zeggen? Toch? Bachelor rechten. Mi taki, het Surinaamse rechtspleging is niet meer onafhankelijk. Toch? Want de president heeft zelf gezegd, ik heb de PG-opdracht gegeven. De Mitaki heeft zelf gezegd, ik heb PG-opdracht. Toch? Dus de uitvoerende macht, wetgevende macht en de rechterlijke macht zijn verweven in elkaar. Men heeft me kwalijk genomen, op diezelfde appgroep heeft men me aangevallen. Maar ik wil iedereen verwijzen naar 27 juli 2023 het programma Actueel op radio ABC. Ja. Waar Jack Menke is toch een wetenschapper, iedereen kent Jack Menke toch, wetenschapper toch? Ja. Waarbij hij hetzelfde aangeeft toch, dat de rechterlijke macht niet meer onafhankelijk is. Ja. Gaat u luisteren mensen, het is op het net, ga er naar luisteren en dan zal u zien als ik jok. Daarom zeg ik, deze regering heeft ervoor gezorgd dat beleid strafbaar is gesteld geworden. Ja toch? Ja. Beleidsbeslissingen. Van Trek, Robert van Trek, Gilmardo Komosuto, hoe heet hij weer? Guillermo Hoefdraad, Sumamoro. Er is nog eentje toch? Ashwin Adin. Ja. Ja toch? Beleidsstrafbaar, Ashwin is van die camera toch? Ja. Dus iemand die onder hem werkte, die met die camera bezig was, die camera is stuk gegaan. Adin wordt strafbaar gesteld. Toch? Oké. Beleidsbeslissingen. Hoefdraad betaalt salarissen uit. Toch? Hij was strafbaar gesteld. Ja. Van Trek doet het werk van de centrale bank volgens de wet van de centrale bank. Hij was strafbaar. Hij verliest zelf zijn ouderlijk huis en het andere pand dat hij met geld heeft gekocht voordat hij governor is geworden. Ja. Ja? En zo kan we verder. Ook met Komosto, beleid wordt strafbaar gesteld.
Oké. Houdt u er rekening mee? Uw beleid kan ook strafbaar gesteld worden. Als semtiki zijn naka wet voor en naka blaka voor ook toe. Omgekeerd ook. Maar dan wil ik één vraag stellen en dan ga ik het daarbij laten. Dan moet ik naar slotwoord daarna, want ik heb nog een klein ding. Toen de president uit Dubai, toch? Toen hij uit Dubai is gekomen, zou hij naar die kiri gaan. Hebben ze toch een GMC over de kop laten gaan? Die presidentiële auto op Saramaka? Is toch onder zijn leiding? Is hij daar niet strafbaar? Une Lucas chauffeur. Yes, dus hij moet verantwoordelijk gesteld worden. Ja, kijk, luister, ja toch? Want als die persoon, als die arbeider die camera laat vallen en die camera gaat stuk. Goedemiddag. Die camera gaat stuk, toch? Dan je stelt dan de vicepresident van die president onder de leiding valt, toch? Ja. Stel je de vicepresident aansprakelijk voor die camera. Moet je de president aansprakelijk stellen voor die auto die over de kop is gegaan op Saramaka? Nou, maar wat hier? President. Is de presidentiële auto die over de kop is gegaan. Je kan niet met 2 maten meten. Ja. Toch? Dus we moeten eerlijk zijn wanneer we bezig zijn met dingen. Toch? En terugkoppelend op wat Jack Menke gezegd heeft, dan is de case Hoefdraad, de case Kromosuto, de case Robert van Trek en de case Adin ja. Is een politieke case. En die van Bouters ook. En die van Bouters is ook een politieke case. Ja? En de ABOP kan zijn borst nat maken. Want zij gaan ook politieke cases tegen zich krijgen. Ja? Nee, maar we moeten het zeggen. Omdat mensen moeten niet vergeten. Want kijk, we kijken naar het 8 december strafproces. Hè? De waarheid moet naar buiten komen. Maar de waarheid is niet naar buiten gekomen. Want als de man die belast was met Alpha 84. Ja? Ik ga niet zeggen wat de reden is waarom het militair gezag hem heeft opgedonderd toen uit Alpha 84. Nu speelt hij advocaat van de nabestaanden. Is net als die, wie die man weer? Die van Nederland. Holland, Spong. Spong. Hij was toch de eerste advocaat van Bouters. Ja. Toch? Heeft iedereen zich afgevraagd waarom Bouters hem heeft opgedonderd uit het land? Toch? En dan word je boos en dan ga je nu tegen die man ageren. Toch? Dingen moeten gezegd worden die gezegd moeten worden. Toch? En dan heb je een groep mensen. Toch? Ik zeg niet dat 8 december goed te praten is hoor. Ja. Toch? Maar juist als iemand tegen me zegt, Bouters vertelt al 40 jaar hetzelfde verhaal. Wel, dan liegt hij niet. Want hij vertelt 40 jaar hetzelfde. Maar jij die iedere keer iets anders vertelt, omdat je bent vergeten wat je gelogen hebt, jij liegt. Ja. Ja? Dus laten we dat daarbij laten. Omdat men vergeet ook dat een heleboel mensen die met deze zaak betrokken waren, je kan de namen zo noemen. Bekende mensen in de samenleving. Ja? Ze hebben allemaal gedeeltelijk gelogen en gedaan, bepaalde dingen gedaan omtrent dezezelfde 8 december zaak. De natuur heeft met ze afgerekend. Ja? En men moet voorzichtig zijn daarbij. Ja. Omdat dat een bepaalde is. Als er één ding is waarvoor men bang moet zijn, is wanneer de natuur zegt het is genoeg en tot hier en niet verder. Toch? Zoals mijn grote vrienden, Minosabdema voor project, Dada en Dodo altijd zeggen, mi e give you one wenk. Yeah. Wel mensen, mi e wenk you. Duidelijke taal. Alston Sanayong hier in gesprek met de heer Nasibshar en de heer Mike Nerkust. Ik ben wantakwansani snel tot slot, meneer Nasibshar. Ja, met Sarah Poti volk. En volk zijn poten vertrouwen in stem die een soort movement, een orange movement naar een soort sani om in show bij Mickey was sitting. De masrefsi. Ano altijd tewa mataka lobby ama lobbyeren.
En altijd tewa man tegen tak mama duaro koji. Ama man duaro ko toe. En moet tegen wat belangrijk zijn. Zo'n nom vergeten. We gaan met moeilijk ding. Uno redelijk low mind naar verkeer. Uno doet don sani PWV. Want verleden is je fapje man daar roko. Gewoon wat siki man konta kai klapa man. Stel je voor, trouwens je sap den boy in dit project. En vanaf de man dat man ben nakida man beperking. De boy er takama gevaarlijk want man juka man. Maar je ziet er zijn ze maar doen. A orukels doen na otaman ko klapa man. If na you aman be klap, sambop sa. Probleem ja. Isabi toch? Want ino teken so toch? Ja. Lekfa ko na takasa lekfa sa de wan. Asa san kan klen kap chief ferry. Want if na mi aman be naki. En mi be da oso. Abo de wan trasaniera. En moet tegen elk. En desman ne shing. Fogo do aanklacht tegen de skoto na OPZ. Tak skoto voor mama is dat. Dus maar die ama nakatra madama be buel. En abun tak camera beelden de want de man boligi ama tak nee, het is niet waar. Hij heeft niets gedaan, is die andere jong. Want atramang no keer sama to. Daar man boligi ama. Ja. Baradanga sa metegu. Usap tak na moeilijk ding, maar horu serefi. Want is het tak de man is ne plenga uno. Maar if Yusuf golasi ede. Je pode ser een probleem. Ja. En vooral im sap tak im chabrede ka oso im chadis ka oso dat ka oso. Asa mit mi verleden mi motofisiotherapeut. Mi komt chillati. Me waka gona snesi abrami, sap schoon abrami pa was snesi de. Na Amerika met de komt chin dwars bakje snel isabi bo oso, dan na body fadi. Me si wam chi march, askrif hertog taxi. Ja. Oso dot krem kleur. Amay achteruit kon ang bakadam naktapa a koffer sofa auto. Ja. Man jumpo sa kayo tawagi mang. Maminolukot ako ang mate de nasi. Tak amaw ang ris gweli ba mate tu. O ta mate tu opadoro mama lokadoro da may ris. Dus da man elukot ak mi denen baka. Da man jumpo tak amaw feti enso. Miluka man so. Da man tak ensa mi tak maluki foto. Dus da pem si tak amaw sa no ang fet man. Wat ama luki foto. Da ama sa ke ede luki foto. Eigenlijk een momentum dat die. Maar amano sap ook toe en soort buurt man de. Wat even mi bari aksaman si. Direct pitbull alles. Direct de pitbull en mamang. Iya man. Mite amatak nos panam gwin nas neuswinkel. Ja. In een restaurant. En mga steeds voor karmi buurman na. Na vrouw karmi ko na vrouw so me. Tak amang na nga vrouw. De man opay de man longwe. De man yan 3/4. Dan mate a vrouw op een biggie soft gym na nga de so sani. Dus als ma gwa nisif go tek soft nga ace. Dan man longwa door si. Dus apina biggie brada. Apina biggie me begunu lek volk. U horus refi. En met tegen uno go make screenshot voor sani sin gewoon. Voorzitters worden des duivels. Ja, en dan worden ze des satans. Dus wat laatste sani. En dat is in het Engels. Dat is snel dat gides massa begrijping. My fellow starseeds. Ja, you have to open your eyes and take your place and see what you have to see. Thank you. Duidelijke taal. Alsdan Sanayong hier in gesprek met de heer Mike Nerkust en de heer Nasibshar van Nieuws Suriname. U hoort het is altijd gezellig babbelen. We willen u bedanken voor dit gesprek, beide heren. En ook toe dank aan uw vrouw. Nanga de shoot nya sa unya ja so lumpia. Plus a ginjabiri we boe ook toe. Ja, duidelijk. Alsdan Sanayong is signing out and until the next time. Stay tuned, Kulturu TV. Unom nee desko tu kwalik te de mai paku anere. Amora gevaarlijk zijn niet aan de ino atoso. Na te u abiwa. Gedemotiveerde verpleegkundige of wat gefrustreerde datra. Maar siki lai en de masa abasiki, de ma ab money. Nou voor de gek, kan mij storen voor de keer. Je moet ook zo software aan mij vreerde. Nou, vliegende president. Maar de laster verkrachting sameshi jaina kondre. Na so kerki man. Luku kulturu TV traga. Mi lobi pale wat ala de me luka programma di. Saudara at televisi mi esuku bos. Me ope bon traga omdat me sisep sa. Maar me demante ko een voorbeeld na unu mo te unu na man van het jaar.